Franse gouvernante, Antiquit en Mortel, door hen gezongen voor de Patisfoon. Een grote stad, een stille gracht, een herenhuis, met horren, een livereiknecht, is de pracht, wakkerbaar, een storm, die staat te buigen in de deur, en uit de vigilante stapt met een lachje en een kleur de Franse gouvernante. De vrouw ontvangt in het kantoor, elle maakt een révérence, mama stelt haar de meisjes voor, niet. Pourtant, papa zegt heel distrait, bonjour, maar achter zijn courant zit hij als kenner op de loer naar de Franse gouvernante. Dus het plaatsvertrek der juf en het boudoir der meisjes, daar zingt de oudste zoon, dat sentimentele wijsje, verlicht verliefdheid in de stem van Wim en elegante, niet voor de zusjes, maar voor hem is de Franse gouvernante. Als straks Mandel is toiletteerd, staan Frans en Frikse buiten, de tweelingen die door het sleutelgat, de Marseillaise fluiten. De vrouw is reeds een zwakke punt voor deze jonge kwanten, en straks is even de kruid op munt van de Franse gouvernante. En andere morgen aan het ontbijt, Mamsel die is nog boven, dan komen de jonge meisjes los. Oh maar, u kunt niet geloven, ze draagt een onderrok van zij. En een weekuil met kanten en een opengewerkte nachtjapon, de Franse gouvernante. En als ze er vastgenomen heeft, dan parfumeert ze haar armen en de schouders en haar hele hand met violette armen. Papa zegt, zulke praatjes zijn een ladylike, gênant. Maar ondertussen denkt hij, zo'n Franse gouvernante en Wim en Frans en Frederik, die zitten erbij te vernuiven. En ieder denkt dat de kan zal ik met op Mandelen fuiven. En het hele destere huis loopt dol op de chique, elegante, modieuze en verleidelijke Franse gouvernante. Het is een destig huis, dus over 11, dan zijn de lui naar bed. En dan laat hij een rolgordijntje zien, de raarste silhouetten. Soms is het papa en soms is het Wim. Ook Frits en Frans zijn klanten, maar altijd in de tweede schim. In de Franse gouvernante